Beach Planet. Ja, it's Fly One 60 Killers, motherfuckers, G.O.D. Luister, ja. Ja, zie, het kost altijd iets om een echte baas te zijn. En zie de meeste boys daarbuiten zeg je fucking baas net als mij. Want ze zijn niet down net als mij, echt net als mij. Zie de meeste spelen G, maar ze zeggen fuck net als hij. Vergeleken met mij, deze kankerboys zijn niets. En elke keer is het een verlies als hun tegen mij komen. Er vallen doden, geloof me. En ik weet deze boys hebben guns, dit en dat. Maar deze motherfuckers hebben geen hart. Ja, ze zijn niet hard, net als mij. Volgens mij ze zijn de fucking weg kwijt. Want zie je, zijn niet meer true. Ja, hoe? Want ze steunen mij niet en helpen mij niet wanneer ik in de problemen zit. Dus dit is wat ik nu doe. Ben je niet true nigga, dan fuck you. Rol niet meer met mij, want ik zal jouw leven in gevaar brengen met al die fucking veiligheid. Want zie je, als ik kom, kom ik met de fucking snelheid.